Sterke man Wout Zielstra joeg in 2009 het start zijn voor de sloop. Dat betekent voor de winkels een soort oerlijst en omzetverlies. Ja, druk. Heel veel geboor en heel lawaai, heel veel stof. Dus ja, de mensen die liepen ook wat meer om. Dus we zijn heel blij dat het nu bijna ten einde is. Ook de klanten binnen de blied om. Dit winkelcentrum vind ik heel erg mooi. Ja? Voortreffelijk, ja. Ik vind het wel mooi geworden hoor. Ja, het is jammer dat er nog een paar winkels dicht zijn natuurlijk. Hè. Dus ja, dat andere, ja, dat moet ook allemaal nog komen natuurlijk. En met deze recessie natuurlijk gaat het wat langzamer. We krijgen in maart een aantal nieuwe winkels erbij. En ja, nieuwe winkels genereren misschien ook weer nieuwe huurders. Dus ik heb goede hoop dat het toch in de loop van volgend jaar allemaal wel bezet gaat worden. En dan moet de klanten nog komen natuurlijk. Het is een tijd van recessie. Internet is voor winkels een grote bedreiging. Wanneer is dat weer op het oude pijl? We hebben natuurlijk in het winkelcentrum al een aantal jaren de broeksriem wat strakker aan moeten trekken. Dus we zijn er in principe al klaar voor. En het internet zien wij wel als een middel om onszelf ook in de markt te houden. En dat is niet alleen voor het winkelcentrum, maar de hele stad Leeuwarden is op dit moment bezig om via het nieuwe winkelen ook het internet te omarmen niet als concurrent, maar als medestander. Nijkommer De Sting is positief. Ik al verdwijnen er in Leeuwarden de laatste tijd een soort winkels. Ik denk dat wij een prima locatie hebben gevonden waar de klanten prima hun kleren kunnen kopen. En ja, we hopen natuurlijk dat Leeuwarden, misschien ook wel door De Sting, dat er meer winkeliers deze kant weer optrekken. Er komen vast meer mensen, zei de verwachting. Nou, dat hele Sailon stal krijgt. We hebben maar de winkels Wenningen in het Ruudskwartier al sinds de simmer kleer. De Wenningen binnen opleverd. En joh, ik het winkelcentrum Sailon helemaal oud rond. Het dreigste weer de bouwlogistiek. Het werken in de binnenstad. Maar alle ondernemers die hier blijven, die bevoorraad moeten worden, klanten die er moeten komen. Een hoop bouwpartijen op een lietse oppervlakte. Dat weer het dreigste.